Bizet koos voor zijn opera het verhaal van Carmen. Dat was een novelle die al bestond. En het lijkt wel of zeg maar onbewust hij daarin heel veel dingen tegenkwam en kon gebruiken die eigenlijk gingen over de periode die hij net had meegemaakt rondom de commune die er was geweest in Parijs. En je ziet dan ook heel veel echo's uit die tijd in dat stuk terug. Dus er zijn soldaten op straat, de kinderen spelen ook soldaatje, wat ook in werkelijkheid hadden kinderen een rol. Dan is er een opstand van vrouwen in de fabriek. Met de grote leidster Carmen die voor de vrijheid strijdt, dat zingt ze in haar liederen. Dat was het grote woord net geweest in die tijd. Dan is er een smokkelaarscafé waarover verboden plannen wordt gesproken in het oorspronkelijk stuk. Dat lijkt weer enorm op die revolutionaire cafés die in Parijs waren geweest. En grappig genoeg, één daarvan heet Café de Madrid. Dan is er een grens waar die smokkelaars in het oorspronkelijke stuk zitten. Er waren barricades rondom de stad, die werden ook verdedigd door vrouwen. Dat is ook een hele scène in het oorspronkelijke stuk, dat die vrouwen mee gaan helpen met die smokkelaars. En dan eindigt het met een groot slotgevecht. Dat is in het oorspronkelijk stuk de Toreador, die met een rode vlag, grappig genoeg, het gevecht met de stier aangaat in de arena buiten het toneel. Je kan je voorstellen dat hier ook met de rode vlag de strijd op de barricade om de hoek plaatsvindt. Carmen wordt vermoord tegen de achtergrond van het geluid van dat gevecht door een soldaat. En dat doet weer ook zo enorm denken aan een beeld van een schilderij wat ik in Musée d'Orsay zag van een communaarmeisje wat daar ligt. En dat is gewoon Carmen aan het einde van die opera, kan je je voorstellen. En dat zijn allemaal een beetje de dingen, zo de buitenkant, maar ook het verhaal zelf is heel erg door die tijd geïnspireerd. Het is eigenlijk een strijd tussen verandering of de dingen houden zoals ze zijn. En Don José moet daar een keuze in maken tussen de traditie, het leger waar hij in zit, de discipline, zijn moeder, Micaela, waar hij dan mee gaat trouwen eventueel uit die traditie, en Carmen, wat een soort vrijheid voor hem betekent. Hij moet die keuze maken en Bizet had die keuze ook moeten maken. Dus die ging met zijn vrouw Geneviève, een soort Micaela, de stad uit. Maar die was ook bevriend met mensen uit het variété-leven, La Mogador. Hij was daar hele nachten te vinden, dus hij heeft daar ook een fascinatie voor gehad. Dus het lijkt eigenlijk dat al die dingen die een rol hadden gespeeld in die tijd, dat hij die vond in dat verhaal. En dat het voor hem dus het ideale verhaal op dat moment in de tijd was om een opera van te maken.